Staat hij aan? Ja. Is goed. Gisteren waren twee. Oké. Gisteren waren die wijven van die boven, die gingen rond een uurtje of 5 in de ochtend, gingen ze aanbellen bij de beltelefoon of bij de deur wilden open doen, want ze zeiden dat ze de sleutel waren vergeten. Op de een of andere manier ook, als ze zeggen dat ze de sleutel zijn vergeten, kunnen ze nog binnen bij een eigen appartement. Ik heb het idee dat ze niet de deursleutel en de huiskamersleutel aan elkaar gemaakt, heel dom natuurlijk. Nou, dus doe ze open. Druk de belletje, denk ga ze opwachten in op de omhoek, kom eraan, doe de lift open, komt er alle 5 uit. Komt Marielle en die andere, ik weet de naam niet, komen naar beneden. We gaan je box uittrekken met de piemel zien. Ik zei, als je dat doet, dan ga ik je tiet uit, je tiet kloppen. Nou, ze ging door, het was niet gelukt, ik ben veel sterker dan hun. En toen ging ik een beetje naar beneden en toen ging ik bij hun, dat alleen hun konden zien, ging ik daar een deur open. Dus was een wijf die zei, politie, politie. Niet dat het politie was, maar dat was waarschijnlijk de politie ging bellen, want het te veel geluid had gemaakt. En die waren zo, sorry. En ik zei, is die deur dicht? Lekker naar een beetje. En wat heb je vanochtend gedaan? Als wraak? Oh ja, alles heb je schoenen binnen gekeild. En water. En water, maar ik weet niet wat het is. Ja, nee. Dus we gaan vandaag een dozijn kip kopen. Waar ben ik? Wat kip? Nee, ik kan er nog een beetje, dat snel staat. Fuck, dit heeft stream. Hij is echt ongesteld. Ja, wat gaan we vanavond doen? Huh? Wat gaan we vanavond doen? Keihard aan de fristie. Vooral niks dat eindigt met Ila. Of echt wel. Cola of zo, weet je wel. Even gewoon lekker, doe een colaatje. Kost ook nog 4,50 of zo, 4,50. Deze fokkelparty, hè? Je hebt gratis drankjes, je meer afstemmen. Ja, je wil eerst een drankkaartje. Oh ja. Hé, daar wordt van zuipen nou. Ja. Je hebt er al voor betaald, dus je zal moeten. Ik zal het wel moeten. Ja, hé, dan slik ik alles al naar binnen. Hoe moeilijk het ook is. Weet je, ik kan al heel lang nog kunnen. Ja, behalve jou. De rest van de halve video deze kunnen we aan het doen. We kijken waar ik film. Zeker nog 3 kwartier of zo. Ah, is goed. Goed, ik ga het vies. Is goed. Nou, wat voor video ben je weer? Hey, weet je deze doe ik zo vis. Kom, ik ga het nog. Oké. Uit first person. First person shooting. En nu iedereen die dit gaat kijken zit te denken van, nee, dat gaat hij niet doen. Nee, zet hem uit als hij er is. Echt niet. Of. Lulu, I got some apples. Lulu, you got some too. Ja, het is altijd een feest, hè, dus. Ja. Oh fuck, maar 29 minuten film. En ik kan ook niet zien hoe lang we filmen, dus straks maak ik al een film 10 minuten langer. En daarom gaat hij niet uit. Jij mag het afscheidstoetje doen, dat is nog steeds wat het gaat. Ja, te laat.